Spitsuur in. Hop. Een soort van bouillon. De uitjes staan glazig te worden. Goed dicht gedaan. Ja. Bonjour. Het is spitsuur in de moestuin. Mijn eerste oogst van snijbonen. Dit is een beetje de laatste oogst van sperziebonen. Nou, de courgettes, dat gaat maar door. En ook wilde pruimen. Heel veel wilde pruimen. Ik zal het even laten zien. Kijk. Helemaal vol. Heel veel. En die zijn ook rijp aan het worden. Plannen zijn om de snijbonen in te vriezen. Snijbonen die ga ik soort van inmaken, maar dan niet zuur. Recept gevonden, zet ik wel eventjes in de beschrijving bij de video. Van courgettes ga ik soep maken en die ga ik dan wekken. Kijken of het werkt. En van de pruimpjes, ja, die ga ik ook wekken. Snijbonen nou aan het snijden met zo'n oud molentje van Sander zijn moeder geweest. Ik denk dat het nog uit de jaren 70 stamt. Maar het is ideaal. Ik gebruik geen stroom. Kijk heel op. En zo ziet het eruit. Ideaal. Het water kookt bijna voor het blancheren van de snijbonen. Gewoon ruim water, zodat als je de snijbonen erbij doet, dat het niet heel erg afkoelt. Dan breng je het weer aan de kook, 3 minuten koken en dan de snijbonen eraf uithalen en afspoelen onder koud water, dat het gaarproces wordt gestopt. Dat is dus blancheren. Ik dacht me net dat ik het blancheerwater voor de snijbonen ook voor de sperziebonen kan gebruiken. En dan heb ik straks een soort van bouillon wat ik weer in de courgettesoep kan doen. Het scheelt een hoop stoken en ook een beetje water. De sperziebonen zijn klaar voor de vriezer. Ik moet een beetje afkoelen. Maar ik heb ze netjes in die herbruikbare zakjes gedaan met zo'n ding dat je open en dicht kan doen. Bonen zijn ook klaar. Ik heb een apart filmpje van, of ben ik daarvan aan het maken. Het is een recept van Melissa Meer. Het is zo simpel dat je denkt dat kan niet werken. Maar ja, vaak is het wel. Is simpel beter. Maar ik wil gewoon wel zeker weten of het werkt. Dus over 4 maanden maak ik de eerste pot open. Zo. De uitjes zijn aan het glazen gaan worden voor de courgettesoep met de knoflook erin. Nou las ik net op Wekken Online bij Soep Wekken dat je courgettesoep niet makkelijk kan wekken, omdat de potten vaak open gaan. Nou heb ik ook ergens anders gelezen dat je gewoon van tevoren niet de soep moet, met de staafmixer fijn moet maken. Dan is er niks aan de hand. Dus dat ga ik gewoon doen. Ik maak gewoon een soort basissoep dus eigenlijk, waar alles nog heel in zit. En dan doe ik het zo in de potten en wek ik het. Nou, dat moet geen probleem zijn. Dan is ook nog geen room doorheen. Afmaken doe ik pas als ik kapot gewekte soep ga gebruiken om op te eten. Kijk, de courgetteblokjes erin. Ik zet dit recept ook in de beschrijving, de link. Ik heb dit recept gekozen omdat er gewoon bij stond hoeveel gram courgette je moet gebruiken. Het kooknat van het blancheren van de sperziebonen en de snijbonen heb ik erbij gedaan. De soep moet als die aan de kook is volgens het recept 10 minuten doorkoken. Maar ja, omdat ik ga wekken hoeft dat niet. Dus ik kook hem 2 minuten of zo. En dan haal ik hem van de kook af en dan ga ik de soep in de wekpotten doen. Als de soep aan de kook komt, ga ik vast pruimpjes in de flessen doen. Wekflessen, dat zijn oude knakworstpotten. Die heb ik even goed schoongemaakt, want er zat nog een beetje de geur van de knakworst in. Maar die is er wel uit, met baksoda een beetje en azijn. Daarna goed omgespoeld. De soep zit in de potten. En ik heb er maar een heel klein beetje over, dus dat is mooi uitgekiend. Ik heb de juiste hoeveelheid suiker aan de pruimen toegevoegd en de pot aangevuld met water. Goed dicht gedaan. En nou moet hij 15 minuten koken. Dus zeg maar wekken in kokend water. Ik vul de soeppan met koud water. In de pot is ook koud water. Ik dacht ik doe deze eerst en daarna pas de soep. Want de soep die is knetterheet. Ik ga koud water aan toevoegen, dan lijkt die niet goed verplast. De pot is een iets te groot voor de pan, maar dan 5 minuten extra, 20 minuten. Oeh, dat ziet er mooi uit. Ondertussen heb ik de soep aan het wekken gezet.
Het zal zo wel koken. Dan nog 30 minuten. En dan zijn we klaar. Kijk hoe het met de snijbonen is. Ja, die zijn aardig aan het invriezen. Straks gaat de koelkast weer aan, dus dan krijgen ze weer een zetje. Dan gaan we nog even in de schuur kijken waar ik de pot neer heb gezet. Vannacht heb ik de pot laten afkoelen in de schuur. Zodat ik ze lekker koel in de voorraadkast kan zetten. Want het is belangrijk om ze donker en koel te bewaren. En de nieuwe oogst staat alweer te wachten op een mooie komkommers. Ja, we gaan nog wel even door. A+.